Oké. Kijk, dan gaat ze hem zoeken. Dan gaat ze kijken waar hij is, maar kijk nou niet. Up, up, up. Kijk nou. Dan gaan ze hem zien, dan gaat hij terug gaan. Kijk nou, kijk nou. Ze gaan hem zien, dan gaat ze terug. Gaat ze terug? Zo zei. Little pals. Dan brengt ze terug van mommy. Oh, you're such a cutie. Waar kom sy vandaan? Ja, ek het al getry by 'n vrou Karina Steenkamp in Durban. Ga je hem gaan weer? Kan is te fit en light. Kijk. Ja, hij performt heel goed met die pink muis rond. Up, up, up. Oh, that's it. Goed mensen. Hey. Good girl. Good girl. Oh, look at that. You just Oh, also very nice. What's a brat? You're a brat. Very nice. Didn't you see? Oh, it's at the top. That looks nice with the hoodie.